Wat droog het centrum van Dokkum keuren is het misschien al opvallen. Bij het restaurant KB Food Drinks binnen ze druk aan het verbouwen. Neffens eigenaar Anna Smits is dat het nedig. Wie zeker nodig, want het is hier altijd erg druk. En in coronatijd toen kregen we te maken met de 1,5 meter samenleving. Nou ja, toen merken we ook wel dat mensen het prettig vinden om wat roemer te zitten. En daardoor hebben we besloten om het wat grutter te maken. Vooral in het heegseizoen, dan is Dokkum gewoon zitten op zijn kop. Dat is hartstikke gezellig. Maar ja, wat we hier ook wel een hele prut hebben, net in het heegseizoen, dat binnen de aanvragen voor partijen, voor cateringen, voor bruiloften en dergelijke. Nou ja, en dat kunnen we nou net altijd bolwerken, maar straks in het naaigedeelte wordt het natuurlijk een fantastische plek. Maar hoe komt het er dan precies uit te zien? Op het plak waar eerst Hagens zie, het Hagens lunchroom, dat hebben we verplaatst naar de oerkant, waar vroeger de C1000 wie. Daar komt eigenlijk een heel nice zaal, een nice bouwtje ervoor. En dat wordt een tweede gedeelte van KB. Naast de uitbreiding van het restaurant zullen er ook nog appartementen gebouwd worden. Dat is eigenlijk de derde fase. Hierachter we vroeger de Aldi en de C1000 wien. Daar worden nieuwe appartementen gerealiseerd. Dit worden compacte kamers waar verschillende voorzieningen in zitten. Zoals de Vlierlight erin. En we willen eigenlijk ook een soort community meidje. Dat ze hier koffie kunnen halen, dat ze naar de sportschool kunnen en dat er eigenlijk een soort samenwerking ontstaat. Dat zal dan wel even worden, want eerst maar het KB ja. De verwachting is dat de verbouwing van KB om erbij de kriest kleerwijze zal. Daarna wordt er uiteindelijk met de bouw van de appartementen. Die binnen naar alle verwachting eind 2024 klaar.